Het is tongetje, 12 april. Dit is het Boppenslag Café. Met Joen aan tafel de kwartballers van LDO-DK die het historisch kreun hebben. Erwin Zwart, Peter Lagerweg, Sita Bijker en coach Gerald Aukes. En het publiek, dat is het voltallige team van LDO-DK en alle supporters van de Gediek en uit Ter Wispel. LDO-DK woen oude ondersteun de promotiewedstrijd van Offo en is dit mooi de eerste Frieske kwartbalclub die het in de Kwartbal League uitkomt. Wat een feest maakt het eendrachtige LDO-DK er sneun van in Papendrecht. Maar wie er van die eendracht geen sprake. Tussen de dwarpen Ter Wispel en de Gediek, wie een strijd liek als het moedige Gallië in de Romeinen. In 1936 wordt kwartbalvereniging LDO, leert door oefening, opjochten in Ter Wispel. 12 jaar later volgt de Gediek met ODK, ontspanning door korfbal. Het liedje Ter Wispel is de grote broer de Gediek dus te vlug aan. Beide clubs groeien naar een hoog niveau, maar benamen het liedje LDO is 1,71 onverslaanbaar. Ze verliezen 2 jaar lang geen enkele veldwedstrijd, maar aan die serie maakt het grote broer ODK een 1. In 1992 is het weer de liedste van de twee die een primeur had. LDO komt met het eerste kunstgasveld van Noord-Nederland. Maar in 1996 wordt er een eindmaker onder de strijd. LDO en ODK wordt, hoe ken het tegenwoordig, LDO-DK. Leert door oefening de korfbalsport. De club groeit maar meer dan 400 leden uit naar een van de grootste verenigingen in het noorden. Onder jeugdopleiding wordt een protte omdenken en dat blijkt de kracht van de club te wijzen. Als Gerald Aukes 6 jaar ongesteld wordt als haattrainer speelt het LDO-DK in de eerste klasse. Maar spelers uit de eigen opleiding promoveert de ploeg eerst naar de oergangsklasse, dan naar de haatklasse en de klapper komt dit weekend maar de promotie naar de Kwartbal League. Historisch, want op dat niveau spelen nog meer een Frieske club. Maar onder top komen is één, onder top bluwen is een tweede. Die skinne taak krijgt de nieuwe trainer Jan-Sjoerd Pol mooi. Want Gerald Aukes, die houdt op zijn heertepunt op en stapt oer naar de topclub Koog-Zaandijk. Maar LDO-DK, ja, je hebt nou bij de beste 10 ploegen van Nederland. Je hebt nou de heldenstatus bereikt in je dorp. Denk ik? Ja, zeker, natuurlijk. Het leeft enorm in Gediek, dus dat merk je gewoon aan iedereen die is inkomen. Iedereen zei er wat over. Dus dat Wat zeiden ze dan? Nou ja, ik zeg wel in de krant een stukje staan en dat soort dingen. Het leeft gewoon enorm. Ja. Maar wat vind je ervan, Peter? Nou, ik ben zelf in Heerenveen, dus dan heb je er wat minder mee te krijgen. Maar, er wordt wel ook praten misschien, of net? Of helemaal net op het Heerenveen? Nee, maar je merkt wel dat hulkorfbal in Friesland dit gewoon hartstikke leuk vindt. En dat je gewoon weer een ploeg op het hoogste niveau gaat. Ja, hoe belangrijk is het eigenlijk? Denk je ook, Gerald? Weer een ploeg in de Kwartbal League? Nou, ik denk van de uitstraling en dat voor het korfbal in Friesland dat we nog zien dat we in ieder geval een stapmeister kunnen winnen naar de league. En dat spelers in Friesland dat die iets heel goeds investeert binnen en dat net altijd boetenprofessie gerezen zocht hoeft te worden. Ja. En ziet want ja, zit er zelf ook nog een beetje in die kampioensroes of valt het wel wat mooi? Nou, wel een beetje, ja. En Ja? zaterdag dan gaan we weer op Nijfeest, dus bloed er nog wel even in. Ja, maar dan is de Absoluut. officiële huldiging. Maar hoe Ja. lang heeft het feest Aroen steund worden? Nou, wel aardig lang. Hoe let wie het? Nou, voor mij iets 4 uur, maar ik dat geloof voelt net nog dat ik de mooi. laatste weer. Nee? Waar wie Nee, leest? nee, Erwin wie de laatste? Ik weet niet het laatste, Ik maar net. wel, ik jij wel daarvoor ik krijg het hele vat van de rest. Dus, Oké. Heeft ze nog Het waren wie blij dat ze nog een dag bij komen komen om op te drogen. Ja, wij ik trouwens. Ja, ja. Maar dat vind je natuurlijk de mooiste Peerskedagen eerder Zeker. op een Gediek. Ja. Ja. En Dook is nou naar Koog-Zaandijk, KZ. Is dit dan een afskeer mooi het kampioenschap op in elk geval promotie naar de Kwartbal League? Ja, de kroon op het werk? Ja, het is heel makkelijk zijn, maar ze heeft het natuurlijk wel. Ja, dit is super om op deze manier uit te sluiten. Ja, mooie kinders net. Nou, op veld heb ik nog wat te doen. Ja. Maar vind je het spietig als voor het gist? Nou goed, op een gegeven moment hij die keuze maken. En ik denk dat het goed is dat ik nog een stap maak om verder te gaan. En dat LDO-DK weer een nieuwe trainer krijgt die weer nieuwe impulsen onder de meeste Jank in. Ja, Jan Pol. Ja, ik denk dat dat na zo'n periode gewoon goed is. Ja. En voor de spelers, hoe is dat voor je? Nou, ik denk dat het voor mij oors is omdat ik maar een kwarte periode met Gerald bij LDO-DK te meid zien horen heb. Maar dat het voor sommige spelers
En die had een voltallige periode meemaken en dat het heel oors is. Ja, want dat hij hem onder die, je maar de hele periode onder Gerard Aukers hij mij maken. Hoe is dat voor hem? Dat hij nou aan zijn voort jit? Ja, het is heel dubbel. Aan de ene kant is het denk ik goed voor helemaal voor de mensen die lang onder Gerald spelen. Dat ze weer gewoon iets nice krijgen en een trainer met nieuwe ideeën. En aan de andere kant is het natuurlijk iets zonde. Ik bedoel, Gerald had wel iets moois opgebouwd. En ik naast het puur trainen en coachschap. En nou ja, dat is nog wel fot. Maar, Ja. Maar één ding bloot Oerijn en dat is de Kwartbol League. Daar werd al heel lang over praten. Maar uiteindelijk werd eens een keer een Frieske ploeg op het allerhoogste niveau. Ja, de Kwartbol League, is dat dan echt het Walhalla? Ja, dat is wel echt een Valhalla, ja. Ja? Ja, natuurlijk. Je jaren bij de beste seniorploeg van Nederland. Dus dat wil je gewoon. Ja. Dat wil iedereen. Dat jou een kick. Ja, zeker. Dat is zeker een kick. Dat zit ik mooi op een cv. Ja, dat ziet zeker mooi op dat zijn zetten cv. we Ja. op. Dat zetten we Dat zo'n erbij, woord ja. op. Dat zo'n woord op. Want Sai Jelien, en dat is nou eigenlijk net iets heel erg lang lien. Toen wie er voor hem eigenlijk als LDODK nog een redelijk beskierde rol in de eerste klasse. En toen kwam Gerald. Wat heeft jou op dat moment verloren, Gerald? Nou, ik weet het is een geleidelijk proces geweest. Ik heb op een gegeven moment wel bepaalde voorwaarden gesteld om te presteren te kind. En ik heb Wat voor voorwaarden dan? dat weer nog wel voorwaarden qua trainingsintensiteit, begeleiding eromheen. Dat moest omheen. Ja, doelen stellen. En ik duidelijk wijzen waar we heen willen. En ik afspraken maken met de roermaatje. Spelers behoren van de club. Want de verenigingen, DOS 40 en Nick, die hingen regelmatig bij hun aan de telefoon hangen. Maar wel iets bereiken mogelijk hoor, dan mag je dat examen doen willen. En ik denk dat dat wel in de hele periode ik wel slag is. Ik maar de meeste uit de club waren die er volledig achter stonden. Anders weet ik net niet wie er is aan 4K. Nee. Ja, want dan weet ik een beetje de gedachte van het Frieske kworbal in die tijd. Jij het een beetje al, hè? Want in 2004 kwam de Kworbal League. En oud-sportjournalist Evert de Jong van de Leeuwarden Kranten, die zei het doe heel duidelijk. Liet er even naar zien. Het is een kwestie van geld. En ik de ambitie heb willen om topclub te wezen. Want er is mij dat korfbal in Friesland net mis. In de Britten is het geweldig goed. Alleen als het om de top gaat, ja, dan vinden wij het op het niveau waar we nu zitten. Dan vinden wij dat al gauw goed genoeg. De echte ambitie in Friesland om topclub te wezen en te willen, die is er net. Is er nog hoop? Als we de verzwargen kennen dat we het talent dat er genoeg is in Friesland horen kennen, dan is er absoluut hoop voor topkorfbal in Friesland. Ja, het idee daarachter wie eigenlijk een beetje van er moest een stichting komen om het financieel mogelijk te maken om alle Frieske talenten, hè, de Frieske toppers, al een beetje te bundelen. Maar daar wist ook nooit echt een voorstander van. Nee, ik denk dat je als binding houden met een mooie dorp en ik een mooie Doengroen. En daar moet het meest bij passen. En ik denk dat je in de identiteit dat die heel bepalend is om ergens te komen. Daar mag ik volledig achter staan. Ja, en daar is het misschien ook wel niet gedwongen, omdat er natuurlijk amper wie in die tijd ook van we moeten het gewoon doen met die jonge talenten die we hebben. Nee, dat weer voorwaarden, maar dat weer een uitdaging. En ik ben een uitdaging weer om juist op dat moment te starten. En, Maar wie dat een bewuste keuze dan? Dat weer voor mij een heel bewuste keuze. Ik heb in die periode met Nico de Nekker om tafel zitten en hebben we best wel stevige gesprekken voor moeten voordat ik die stap maak naar die club. Ja. En uiteindelijk dan gaat een club daarin mooi. En de meesten erin mooi. En de spelers weer enthousiast, de meesten weer enthousiast. Mooi resultaat. Ja, wie je hem gelijk enthousiast? Ja, zeker. Ja, Ja. zeker. Ja, Hij zit nooit in orde, maar hij staat hem hier voor. Hè? Ik bedoel, Ik heb zo'n trap onder de controle. Dat is controle natuurlijk. Dus. Ik ben zelf net begonnen bij die size hier, want ik ben er sinds 3 jaar zit ik al bij de selectie. Dus ik weer net in die hele periode, toen zit ik al in de jeugd. ja. Maar ja, toen ik erbij kwam, ik wie met die natuurlijk een klik. Dus, Maar vandaag is wel een frisse wind misschien binnen de club. Ja, Ja. we hebben natuurlijk bij de junioren hier wel een stapje daarin zet. Dat we toen de hoofdklasse helle hadden. Ik mij gewoon talenten en nou ja, wat kreeg zijn we de ambitieniveau weer net. Nou, voor ons gevoel, voor mijn gevoel, wie dat het toen nou eigenlijk al. Van, nou goed, we hebben gewoon talenten. En dan komt een goede coach, dus we moeten wat van mij zijn. Dus Ja. natuurlijk, iedereen weer toen enthousiast. En dat is doe eigenlijk ook gelijk al in de gaten dat dit talent, maar Sita onder oren en Erwin, dat er wie. Nou goed, wij hebben DOS junior en ik als in de junior van LDODK spelen. Dus dat talent koe ik wel. En ik wil uit de Friese teams waaien. Alleen het talent, daar red je net alleen nog maar. Dan moet ik een stap omheen te maken worden. Je moet een mix krijgen. En ik denk dat dat een redelijk slag is. Ja, maar wanneer is dat het moment dat zij iets heeft, van dat ze realiseert van ja, zij kennen het dus ook. Hoe bedoel je? Wist dat moment nog zo van oké, er komt dus, we kennen het met ons eigen talent, kennen het ook. Ja, maar goed. Wanneer is dat beseffen? De stappen die we eerst maken. En ik denk in die jaren dat wij uw selectie
steeds ik verder verjongd had. Want hij de eerste stap niet maken maar de spelers die er alleen zitten. En dat we uit de eerste klas moesten wij komen. En vervolgens moesten we naar de oorgangsklasse staan. En vervolgens moesten we naar de haatklasse staan. Dus al die stappen die hier we nodig. En op een bepaald moment komen er spelers weer van Boeten bij, zoals Peter Lagerweg en Marion Visser, die op dat moment ondersluiten. En Auron hier, Lotte van der Bijl. En die brengen oren dingen weer van Boeten. En ik denk dat het belangrijk is dat je binnen je club voldoende stroming van Boeten krijgt om die prestatiedeel te zetten. Ja, wat bracht Peter dan binnen de club? Nou, Peter, wat bracht ze binnen de club? Nou ja, Het is wel een soort ondervinding, denk ik. Ja, nee, maar ik vind dat lastig te zeggen. Maar ik kom met Oud-Jan vlakbij Gedik, waar ik hier al jaren contact met protomeester van LDODK. Nou ja, en toen liep het mij een leuke uitdaging om te zien hoe ver je komen kennen. En ik denk wel Gerard wel gelijk heeft dat je gewoon wel oren invloeden nodig hebt. En dat je er met 8 spelers in de base mee beginnen, dat je het net redden. Nee. En dat je er gewoon oreninzichten erbij hebt en dat die groep die er stiert zich daardoor ontwikkelen kan. Ja, vanavond staat dat hek, Sita? Ja, absoluut. En dat is het mooie inderdaad, dat volle van dichtbij. En wat Gerald Krekik zei, ik bedoel, zij Celine moesten... We zijn zelfs een keer degraderen nog vanuit het veld. Dus het is net al zo makkelijk gongen als soms dacht wordt. Dus daar had je heel volle mensen voor nodig. En daar had ik gewoon in verband met blessures alleen nogal meer nodig dan 8 spelers. Dus, ja, maar dan komt er in één keer komt Peter er dan bij. Hè? Dat is een jongen die natuurlijk het nederige mij maken heeft, al bij DOS 46 op het allerhoogste niveau. Ja. Wat verneem je hem ervan? Wat voor jou die dan tips? Of binnen het liedje dingetjes misschien, die hij dan oerbrengt? Ja, natuurlijk. Het is een stukje ervaring wat hij in de jaren nog aan had. Maar kies daar een voorbeeld van nemen? Nou ja, voorbeelden tijdens de wedstrijd. Nou, dan ik zie het dan voor hier bij hem in de vak. En dan roept hij mij bij me en dan jouwt hij me wel even wat tips. Ja. Dus dat stukje hij wel nodig. Ja, want dus van ja, het liep mij een mooie uitdaging, hè? Want precies bij DOS 46, wie is de 3 keer landskampioen, ik verkeerd daar spelen van het hier. Maar is het dan alleen nog de uitdaging om datzelfde te bereiken bij LDODK? Want de is zelfs op het allerhoogste niveau gewoon blijven kind. Dat je kent, ja. Maar op een gegeven moment dan heb je alles hellen wat er te winnen valt. En dan begin je bij jezelf na te denken, ja, gaan we zo verder ook wat oorstaan. Ja. En toen heb ik ervoor besloten om hier niks te doen. Ja, toen met Gerald wat contact gewoon en de keuze maken om het bij LDODK te proberen en zien wat er mogelijk is. Ja, maar dit zijn beelden uit 2006, net als mij in Ahoy, bij DOS 46, hè? Ja, dit is mijn eerste finale. De allereerste finale. Doe wie is het? Want ze heeft doe wie is het 18 hier of zo? Ja. En zijn jongen heb je dus nodig, Gerald. Die brengt wat meer routine in de ploeg. Ja, ik al is hij dan nog nodig maar 26 natuurlijk, maar... Nou ja, het is gewoon een ondervinding. En dat hebben we natuurlijk de laatste weken ik wel merken. Het spelen van finales, dat is heel oors. Dat maakt een mooi maatje. En mijn collega-coach Harmen Seertsma, die dat het bedrijf 46 ik mooi maken had, hebben dat ik de ploeg op bezieken op voor te bereiden. En waar jou je de energie aan? En dat wie ik zaken, hebben we het vorige week ook gehoord. Hoe die een wedstrijd in, hoe scherm je jezelf aan en waar broek je je energie voor? En wat is je focus? Uw doel is kampioen te worden in die haatklasse om het te bereiken met elkaar. En ik denk dat reflecteren en dat we dus denk ik sneun wel weer de kroon op het werk, ja. Ja, want dat wie doet elkaar, dus Isaiah Verlien, wie gelijk de doelstelling, we willen op termijn. En we plakken er geen jaren om vast, maar we willen op termijn gewoon weer op het allerhoogste niveau van Nederland spelen met LDODK. Nou, die ambitie hebben we misschien net zo bot van de daken nou brult. Maar heel stiekem wie het was. We moeten wel graag in ieder geval naar de hoofdklasse daar en dan moeten we wel vervolgstappen maken natuurlijk. Ja. En en dat spreekt Erwin dan nog als ik zeg, maar geen woorden maar daden. Hè? En wat is een Feyenoord man? Ja. Ja, maar die street hebben wij, ik wil en wij mooi jongen hebben op trainen, hebben ik ben een hele mooie jongen denk ik. Als we dan de uitslagen van Superwaasje eventueel nemen. Dus, maar dat is, nee, maar dat weer wel de dingen werd het omgeerd. Hè. Het is net alleen nog korfbal, het is ik in Malkoor leven nou iets daar en ik bied ervan, hey, we hebben het aan je steer, maar wat ik ben de bezigheden van elkaar. Om iets te bereiken. En hoe kun je ook een topprestatie leveren? Ja, ik wil nog even waarom naar de cruisefinale, naar de wedstrijd in tempo. Want ziet ja, het scheelt net al te vallen. Of daar wist er helemaal net bij, hè, in de finale. Nee, want daar heb ik beelden van. Daar schrok toch al een beetje van dat we dat hier. Maar let op, eerst het duel. Daar is volgens mij Peter bij Blutsen. Die gaat erbij lezen. En let dan op Sita. Even zien. Daar leidt dus in op een groen. En daar nummer 2. En huppakee. Bof. Het wie net hut. Maar onder de egen van de skiesdrachter.
Wat mankeerde jij? Ja. Het is het eerste keer dat ik hem terugzocht trouwens. Ja? Maar ja, ik bewust, want ik weet net wat me markeren. Nee? Aan de andere kant, ik bedoel, het weekend de trap. Maar, Nee. Wat voest je van die vent? Wat is dus iets moois hoor. Nee, nou, het wie gewoon net de meest sympathieke man in het veld. Oh, wel heel netjes in ja, de cita, dat is heel netjes. Ja? Maar dan speel je Ja. er al 3 wedstrijden in. En, ja, ik denk dat het gewoon een combinatie is van spanning en dat is wurgbist. En, ja, Maar daar kwam ze dat goed is voorbij, want ja, irriteert. het wie net een hudderskop natuurlijk. Maar onder het Nee. oog van de skierstocht, hij je lieke goed natuurlijk een rode kaart, Jan Kind. Ja, nou ik zei al, dan ging ik de hele week jank, denk ik. Dat Ja. ik de finale moest missen. Maar ja, gelukkig voel ik mij en ik hield ook wel heel sfeer voelen. Maar ja, goed, het komt dan onder de noemer Nijtraapje. Ja. En de kamer staat van heel vier, hè, want hij is natuurlijk een hele zwiere blessure achter de rug. Ja, nou ja, hoor, 2 lijn inmiddels is het wel meer dan 2 lijn. Inderdaad, en nou ja, de eerste wedstrijd afval toen ik weer bij kwam. Dus nou ja, het goede moment weer instapt. Ja, zeker. En dan komt die finale. Ja, en dan weer er een glansrol voor jou eigenlijk, hè? Alles hier raak. Ja, alles weer raken. Dat is super dat je dat in de finale lukt natuurlijk. Ja, is het dan het ultieme moment? Heeft het wel eens vaker gehoord? Dat echt, Ja, als het dier is, dat alles erin. Ja, natuurlijk. Ja, je had in het seizoen wel eens vaker dat je de bal gewoon die ging er makkelijk in. Maar in zo'n finale, dat wil je natuurlijk het liefst. Ja, daar En droom je van. dat lukte, ja, daar droom je van natuurlijk. Voor Ja, zoveel toch? publiek, zoveel scoren, dat is super. Ja, nou, laten we er even naar zien. Hoort dat Guy, de doelpunten van Erwin. Wat zou dit, ja? Oh. Een bam-bam moment, ja. Van, ja. Dit is wie wel mooi. Ja, vooral terug te zien dat hij dan helemaal niks staat. Ik pak mij op terug. In plaats Ja, van nee, dat ik op links neem. Ja, nee. Wist je van tevoren wel? In de wedstrijd merk ik dat dan. Nee. Ik zeg, nee, het wat meer krachten. Ja, de overdoelpunten van Erwin. De helft van de verslijnde productie. Ja, hoe uniek, hoe moet ik het nou plaatsen? Hoe uniek is dat? Ja, ik denk dat we natuurlijk een heel goede schutter hebben. Maar ik vond de kwaliteit van het vak, Aroene Sneun, Henk Bijker en Marion Visser en Rianne Nijholt, die hebben ik steeds in stelling gebracht. En als dan juist hoeveel schoten hij neemt ik hoe, omdat de oren in dienst speelden van Erwin. En ik wist dat hij hot weer. Hè? En dan zei je bam bam momentje wel van hem. Hè? Ja. Nou, dat hebben we jongen. En dat weer overkeer. Nou, dat is geweldig. Ja, overkeer. Ik bedoel, nou ben ik net echt een kwartbalkenner, maar overkeer, dat vind ik toch wel een heel soort. Ik moest gelijk denken aan iemand, en die wie er eigenlijk maar zo'n keer. En die heeft nog een jaloere langer neder. Laten we daar ook even naar zien. De vergelijking. Dat vind ik goed, dat vind ik goed. Ja, ja. Wij stieren er elkaar op. Ja, Sandje van jou vooral. Zo'n uitdaging, jongen. Ja, inderdaad. Eerst heel veel. Ja, de zo'n doelpunten van Afonso Alves. Topscorer natuurlijk van Heerenveen. Ik een record bij Heerenveen in het betellen voetbal. Maar wat is eigenlijk het record bij het kwartballen? Ja, Zegtje of Sandje niet wat krijgen we, man. Nee, van mij zegt je. Ik weet dat Zegtje. Jas Ja? Rozenboom die had het. Jos Rozenboom. Onthoud die naam. Ja, die heeft zo onthouden. Ja. Maar is dat een doel op zich? Of is dat meer gewoon van ja, Nee, dit is niet een doel op zich. Hadden we maar als team al winnen. Dat is het belangrijkste, vind ik. ja. Tuurlijk is het mooi mij dan wat je scoren, maar als team is het belangrijkste. Ja. En nou de Korbbal League. Wat moet er verhoren? Wil de ploeg erin blijven? Denk je dat, Peter? Nou ja, in principe hoeft er net te volle te verhoren. Alleen dan zou je wel een groeitrom uitzien om aan te hacken. Ja. Denk, Maar hoe moet die groei eruit zien?
Ja, iedereen zou gewoon individueel stappen, maar het maakt fysiek sterker, tactisch sterker, alles handelingssnelheid maakt omheen. Ja, maar daar heeft ondervinding verzeld. Daar wist hoe het trouwens nog een in die Korfbal League. Nou, ik denk maar dat elke niemand dus gewoon sterker worden. Nou, fysiek dat het allerbelangrijkste is. Je alle verzetten wel, maar fysiek springt er wel echt uit. Ja, meer trainen? Ja, ik vind het lastig. Het is ook gewoon ervaren en daardoor weer sterker. Als je op het hoogste niveau gaat spelen, dan wil je automatisch wel beter. En dan denk je maar zo zwaar je maar dat zo snel mogelijk giet. En dat je net aan het einde van het seizoen zegt, ja, we hadden niveau en je stemt maar 0 punten onderaan. Nee, dat zie je toch net? Nee, dat gaat net vanuit. Nee, dat gaat net vanuit. Maar Gerard, moet er meer traind worden? Denk je ook eerst natuurlijk naar Kogels aan Dijk. Hoe vaak wordt er traind bij KZ? Ja, dat is een heel andere vergelijking. Maar ja, je zit op hetzelfde niveau. Ja, dat klopt. Maar daar speel je 8 jochen en internationals. En die draaien nog een programma met mijn Nederlands team. Dat zal lang worden. Dit is Erwin net international, toch? Nou, hij heeft nu nog gekregen, dus wat dat dan keert, dan kinderen ook nooit denken. Ja, heeft hij nu nog gekregen? Ja. Ja, dat heb ik nog gekregen inderdaad. Deze Wanneer? week nou. Deze week? nou. Ja, heeft een brief gekregen? Ja, nee, geen brief. Ik wilde bellen erop in school. Ja. Hetzelfde. Ziet ik. Ja. En nog meer? Dus dat gaat al de goede kant op dus. Ja, de bond heeft even zitten sliepen van dat ze terug hier en dat we nog talent hier in Friesland. Ja, toen is het gelukkig al volle langer terug. Dus ik ben blij dat ze dat pas wat letter terug hier en nooit iets wat jij er missen moeten. Ja. Nee, maar goed, dat is natuurlijk zo. Maar je moet wel in, wat Peter ik zei, belangrijk gerichte trainen op bepaalde momenten daar. En dat hebben wij denk ik dienen. Het eerste jaar dat wij haatklasse speelden, toen gingen we gelijk terug naar het kampioenschap in Die Hagen. En toen kwamen we voor een pad. Hier ik dat hier verwachten, we een debutant. Maar we kwamen op een bepaald moment kwamen we toch inhoud te kwad. En daar hebben we de laatste 2 jaar in Sportcentrum Kwartensweg, ik met Mario de Haan en Roelof de Roos aan werken om mensen individueel sterker te krijgen. Maar moeten er ook nog spelers bij komen? Goed, dit oude hier hebben we al 15 spelers gebruikt in het eerste team. En, dat maar mensen van Boet Noor of zo. Ik denk dat er een enorme aantrekkingskracht uitgaat nou op dit moment van LDODK. Ik kan zelfs even vrezen aan bestuurslid Bart Leswijn. Meneer Leswijn, ja, moeten er mensen bij komen, denk je jou? Nou, niet al te veel. De identiteit van de club moet bewaard blijven. Dus we gaan geen rare dingen doen daarin. Geen rare dingen? Nee. Dat klinkt als er komt je niet in bij. Nou, dat ook niet. Maar het is maar net wat ze aanbiedt. Ja. Nou, we praten over Yildo Slagman. Ik ken het verder net, maar ze komt van SCO. Ja, is dat een optie? Als je in het plaatje past met een nieuwe trainer, dan zal het een optie zijn. Maar wij weten nog van niks, dus is het nog niet bekend. Nee, maar het kost Yield zelfs, of nee. net? Dat kost niet Yield? Nee. Om mensen om te loeken? Nee. Dat is al je vergees? Geen betaalde spelers, dat doen we niet. Dat doe je hem net? Nee. Oké, dat is gewoon de visie van de club? Ja. Oké. Past ook niet bij ons. Nee, maar Jim Bollen zelfs echt gewoon net dat LDODK zo gauw als mogelijk weer degradeert. Maar, nee, klopt. Dus denk je wel dat LDODK met deze selectie, als de selectie op peil bloot, dat ze dan in de Korfbal League blowen kunnen? Met het talent dat we hebben, denk ik dat het kan. Alleen, een impuls van buiten, waar we net ook al over hadden, wat we elk jaar eigenlijk doen, kan geen kwaad. Dus ja, we wachten gewoon af wat er gebeurt. Ja, wacht je dus. En Peter, bist jij erbij? Takemir? Nou ja, dat is wel iets om nog hoe na te denken van mezelf. De twijfels nog? Ik twijfel nog wel, ja. Want? Nou ja, ik stoppen met bepaalde redenen. En er wordt een hele proto van je vregen, fysiek. Er komen meer wedstrijden bij. En dat heb ik altijd in je, maar gewoon goed na te denken of je een hulje trok in of net. En ik besluit altijd van hier tot hier. En je stopt je net samen met in het seizoen. Dus dat zijn wel belangrijke keuzes. Ja, wanneer heb je definitief dan de knoop terug? Nou ja, die ging zo snel mogelijk mij zien. Ja, maar de eerste keer weer fit worden. Hè, want dat ik. Hij natuurlijk de laatste 4 weken heeft hij meer op een fiets zitten. En in een sauna en op een massagebank dan dat de korfballen had. Ja. En hij had wel 12 topwedstrijden spelen kent. En als dan juist maar wat voor verdoving hij speelde met, diep respect. Ja, maar had hij het zo'n aderlating budgetten, denk ik, voor LDODK, had hij forget. Ja, maar ik denk dat dat absoluut niks is. Of neemt ze al mooi naar KZ? Nee. Ja, hè? Oh, ik shock het al. Dat is wel tegen, man. Dan gaat het bij de oudste die ik hoor. Nee, maar goed. Ik denk dat iedereen altijd van zichzelf goed afwegen maakt. Maar iemand op een gegeven moment wel fysiek geïnsteerd wezen om dit hoge niveau elke keer wat je zelf verregen hebt, ik hel te kennen. En dat maar alle spelers natuurlijk. En aan de andere kant, maar de trainer, die moet ik trots selecteren. Ja, maar wacht je toch. Sneur nog de officiële huldiging, hè, met je team. En dan wacht het dan weer de eerste wedstrijd op het veld. Want ja, het gaat gewoon terug, hè? Ja, het gaat gewoon terug. Amicitia.
Ja, 1 keer trainen en dan... Ja toch? Lekker onderschatten die wol. Huppakee. Erop en erover. Ja toch? Hey, hartstikke bedankt voor je komst naar het Boppenslag Café. Ontzaf hier dit café dus. Man je meer sport in Boppenslagen dan onder andere een verslag van de woordenklassieker, het fiets is dat en een portret van Heerenveen voetballer Sven Kums. Waar weet ondan van nou nog een hele gezellige jongen. Dag. Dank je. Ja.